Dames gooien. Schoen uit. We moeten elkaar Mooi. Heren leggen nog steeds. Dames nog. Dames nog. Dames nog. Dames moeten ook. Dames nog. Heren legt nog steeds. Nee. Ja, hè? Heren leggen nog steeds. En nu? Heren leggen nog. Oh, dat duurt niet lang. Nee. De langste tijd natuurlijk. Dames leggen. Hou maar. Welke ligt het dichtste? De dames. Zie je het toch wel? Deze. Niet vertellen. Ja, dat mag. Nee. Ietsje verder was vandaag. Nee, ja. Hey. Dames, dames. Oranje strip. Van mij. Dames. Dames liggen nog steeds. Brandend de zon. Ja, Ja. hou eens. Nou, Kijk, wie ligt er? ho ho. Nou, die is Nou van moet je mij. zeker mee. Die is van mij. Die is van mij. Ja, de heren liggen. Ja, oh, maar niet lang hoor. Want die is voor jou, hè? Ja. Karambal. Daar kunnen we de 10 van hebben. Nou. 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 Ja, die, Eten. Die ligt dichterbij hoor. ja. Ja. Nee, je hoeft niet te meten. Die Mannen. Mannen. Dames leggen. Ik lig. Nou, Gooi en ik die ja, jij die kan. moet mannen. Ja, Jullie liggen wij. Wij liggen. Wij liggen. De mannen liggen. Ja. Nog. Blijven. Nee, die is van. Ja, Nee, van dat een man. klopt. Van die jongen. Ja, dat is nog steeds van Willy. Jullie? Ja. Die met de oranje. Ja, jullie hebben, oh, maar het zijn de banden hè, die we vertellen. Nou, de dames. Nee. Nee, nog niet. Nee. Hij moet een zetje hebben. Oh, dames nog steeds. Dames. Ja, daar loopt er nog één. Oh, heeft de dame nog. Ja, Dame nog. Ik heb nog Dames. Maar die ligt toch waar. Die is van Willy. Die is van de man. Van. Dames liggen. Ja. Inderdaad, van de andere kant dan van de boer. heel saai. En dan geen Mannen. dames meer? Wij leggen. Nee. Ja, nee, daarom. Die hoeft helemaal niet te gooien. De andere oranje. Hey, dichterbij. Nog dichterbij. Nog dichterbij. Hier hebben we 1 punt, of niet? Ja, nog wel. Nog. Andere negen. Oeh. Nou. 1 punt. Tot nog toe. Er komt er nog 2. Kijk, dat zijn de mannen. Die liggen. Oh, dat is van hen. 1 punt. 1 punt. Voor de mannen. 1 punt voor de mannen. Is dat van een dame? Nee. Die is lekker Ja. lang.